We treffen Van der Veen bij het distributiecentrum in Ljouwert. Hij is al druk dwaande met het volladen van zijn auto. Het zal Joert net bij 1 keer bluwen. Vol programma, Joert? Nou, aardig ja. Ja, een mooi listje. Mooi listje. Druk heen voor de feestdagen. Ja, hij heeft dit hier weer wat droog. We gaan aardig druk. Ja, een hoop feestpakketten hebben en kerstpakketten hebben we erbij. En nou ja, een blomke wordt hier in dozen. En dan hebben we het nodige gewone hebben we dus nog in. We horen altijd al pakketten hebben. Ja, we gaan nog te doen, Joert. Dan moeten we jou net langer ophouden. Ik zal er van terug. Nou, goeiemorgen. Wat is er los? Ik breng je een pakketje bij jou. Je bent postma? Ja. Transvaal 25, dan ben dit voor jou. Wat is het voor spul? Daar zitten bloemen in. Bloemen? Ja. Van wie? Nou, dat zit wel een kaartje in. Van waar jullie stuurt. Dat zal wel een verrassing wezen. Maar je wordt je ook ophouden, want ze staan niet beter. Nou, volle plezier ermee. En beste, hè? Moet je meer van die dingen doen? Ja, ik maak de huurder nog. Ik ga nou een auto vol. De decembermannen budget het werkje voor een bezwarger. Maar Neffens Van der Veen had er de mooiste baan die te bestiert. En dan is terugpakken geen enkel probleem. Boven dat had de bezwarger een geheim wapen. Een eigen skip die de zo'n 50-jarige bezwarger zelfs een vast contract opsmieten had. Nou ging je al heel wat adresjes bij Del. Ja? Navigatie? Broeken we net. Er staat u de holle. En als ik het net weet, ga ik altijd naar een boek. Dan denk ik, het zit daar in de buurt. Dan denk ik, oh ja, het zit en dan weet ik het. Kom net navigatie. Dat wordt veel te lang dat ik niet voeren moet. Kom ik nooit wethuis. Dan krijg je weer klachten, hè? 325 bezwargers worden inzetten om alles goed te plak te krijgen. En ook bij het distributiecentrum wordt man machtig sorteerd en frankeerd. Zoals we weten is decembermaand ook een wintermaand. Daarmee hebben we nog wel eens wat te krijgen met zieke collega's. Dat is enigste nadeel, maar de andere collega's die zetten hun beste beentje voor om toch alles tijdig bezwaren te krijgen.